30 borstcompressies en 2 keer beazemen. Dat is hoe je in met een hartstilstand reanimeer matten. Bij BHV Centrum Friesland in Ljouwert stiet de telefoon de oude dagen zuur regelen om te soort mensen op cursus willen. Aanleiding is de hartstilstand van de Deense voetballer Christian Eriksen op het EK organiseren. Vanochtend zelfs weer een aantal telefoontjes gehad, ook eventueel aanschaf van AED of de controles weer opnieuw uitvoeren, de vraag daarnaar, maar ook zeker de cursussen. Bij een hartstilstand, officieel een circulatiestilstand, houdt het op met klopjen. Dat moet dan weer op gang gebracht worden. Een soort mensen weten liek wel net hoe zij dat onvliegen matten. Een cursus volg je ze vaak pas als het te let is. Ik vind ook zeker dat iedereen de basistechnieken moet beheersen. Dat zou wel heel waardevol zijn. En als ik kijk naar de jongere doelgroep, de kinderen, nou, dat zou ik helemaal geweldig vinden. Dat in ieder geval de aandacht aan besteed wordt, ook op scholen. En dat daar naar gekeken wordt van hoe kunnen de jongeren daarbij assisteren. Een soort mensen weten in een crisissituatie eigenlijk net wat er al je barren mat. Want wat is correct de juiste volgorde bij het reanimeren? Eigen veiligheid controleren. Dat geldt eigenlijk voor iedere hulpverlening natuurlijk. Dan krijg je de bewustzijnscontrole. Dan krijg je het 112 bellen. Kun je later doen natuurlijk. AED het liefst zo snel mogelijk ophalen. En dan krijg je het vrijmaken van de luchtweg. Ademhalingscontrole. En de aanleiding van die ademhalingscontrole gaan we reanimeren, ja of nee. Het valt er staat eigenlijk met ademhalingscontrole. Dus vanaf dat moment ga jij beslissen, gaan we daadwerkelijk reanimeren. De meeste kans van Olibien is er dus als er een AED in de buurt is. In Hurrigarriep is daar volop inzet. Het dorp het ook wel het meest het veilige dorp van Friesland neemt. Dat houdt in dat in Hurrigarriep in een straal van 400 meter voor elke bewoner 24 uur daags een AED beschikbaar is. Wij hebben boetenkosten hingen, nog een stiks in Hurrigarriep. En die ben benaderbaar voor de burgerhulpverleners. Op het moment dat een reanimatie inzet wordt, dan krijgen burgerhulpverleners een bericht. En dat is of het bericht van ga naar het slachtoffer en begin bij de reanimatie. Of ga eerst naar een AED, hel je de AED op en ga dan naar het slachtoffer. Ik persoonlijk zocht dat er meer omdenken is voor het reanimeren naar de hartstilstand van Christian Eriksen. Dat doet altijd mensen wel even denken van, goh, dit kan inderdaad zaken gebeuren. En dat hoeft net alleen nog op het voetbalveld te wezen. Dat kan ook heel goed in de thuissituatie wezen. En in principe is het zo dat een AED voor iedereen toegankelijk is en bezinnen worden kan. Een AED houdt vaak zelf ook aan hoe het handelen u mast. Maar toch is het vaak, het is onbekend en dat maakt het onbemind. Dus dan ben mensen wel wat terughoudend om zij iets te broeken. Maar daarmee is zeker het verhaal, wordt wel onwakkerd van kan ik ook reanimeren en het kan mij natuurlijk ook gebeuren. En wat doe ik als het mij komt? Weten hoe je handel je matten bij een hartstilstand is dus essentieel. Meestal zoenen Neves Bergsma in elk geval de basis van het reanimeren kennen matten. Daar kun je toch wel heel veel mee bereiken. Want hoe sneller natuurlijk een reanimatie opstart, hoe grotere kans van slagen je hebt. Als je alle materiaal natuurlijk voorhanden hebt die daarvoor nodig zijn, dan vind ik dat toch wel heel waardevol.